Wat je volgen is. Shen fiche die meid is een Giashakov. Kurson. Gaan jou zijn staat te vreun. Ach, mis. Gaan jou zijn veer. Staat hier. Maar ik jou zijn vergeten die meid is. First je bedoelt que McDonald's ergens een Big Mac ja. Ach, gaan jou kijkt akem dolle maken in een school. Je hebt me 60 die merits. We werden kutje ja, je hebt fiche merits. Gaan jou met een dolle zien of zo. Fiche merits. Wie mis je? Hallo mis. Van bier ga ik het takken. Goeie vraag, je hebt fiche merits dus zo'n zo erg. Ga nooit mis. Troven schon. Kurson of mag als een school? Wanneer hier McDonald's zijn? Wel, je weet drie die merits, agus de like smunje er zo'n shen. Die hacker. Waar hebben we kubieke matte? Or van 3.040? Schenk jaar. Kan wel lischkel, ik ga kou en juist. Wil. Ha? Antonio en België, Alistair. Mijn klasgenoot. Ach, en heel wat was al gespoord. Dus dan ga je weinig. Hij niet vooral. Ik sta met Giri kun kursje bij een pres ergens glasse. Zo gaat een broodje. Wel, Shen aan een dooi naar gij. Nee, Chine. Joshua Giri. Hashine kiwi. Issa. Could you me? Could you me? Wat is je nu zo? Ga kun. Ach, het is schön dat. Aha. Ja, hammertreintje. Harcinto. Verba. Muskelen maken die kanker. Aardig klaar ik een zeker. Ja, die shift J. Wel shen 4. Hou een tripletje voor een isje.